Voor de leraren is het spannender, denk ik. Je wist nooit wat de band met zich meenemen. Leraar, lerares, je meester juf, bist misschien wat kwetsbaarder. De band Stiefelier van de Moon hier bij de Burgerskwallen in Dokkum werd mei sinalen de squalling. Wel binnen er nog wat regels. De oordelmeter afstand hield voor de masters en juffen, maar net voor de band. Het begint steeds normaler te voelen. Die 1,5 meter wordt ook steeds normaler, merk ik aan mezelf. De onderbouw is het lastiger als in de bovenbouw, merk ik. We moeten toch geregeld onze handen wassen, goed de klassen ventileren. Hoe weer de arme tijd? Ja, saai. Ja, stom. Wat weer zo saai, jongen. Je kan niks doen. Verder is het goed opletten. Als een band ziekteverschijnsels had, al is het maar een snottebel, dan moet het thuis blijven. Bij twijfel kunnen de squallen ook zelfs checken of een band ziek is. Want in hoeverre is het te lastiger te zien als een band bijvoorbeeld besmet is met het coronavirus? Ja, dat is wel een hele lastige. Dat weet je nooit helemaal zeker. Dus vandaar dat wij 2 van deze apparaten niet op squallen hebben, voor huizenssquallen. En dan kunnen we toch controleren dat ze een hoesten maar of net. Kijk dat verderop bij CBS de Regenboog binnen er wie is mij dat de band er weer binnen. Er is lang praten bij personeel over dit moment. Dat alle banden bij de klas inkomen, betekent dat gewoon leerkrachten wat oorswerkje als gewoon wij. Een van de leerkrachten die de spatscherm gebruikt, die is zelf ook astmatisch. Dus daar heeft het wel even doorheen van just het zitten. En zij het zelf ook gewoon doen van nou, maar de maatregelen die er nou binnen en de mogelijkheden die ik krijg, dan zorg ik dat zeker zitten. En dus jouwt juf persoonlijk uitles efter een scherm bij. Is het fijn dat ze weer rond zijn met signaal? Ja, heerlijk. We hebben gewoon een volle klas. Ja. In het begin leek het een beetje op vakantie, maar toen aan het einde, toen miste ik wel alles op squallen. Goeie uitleg en gewoon met mijn vrienden. Bescherming van jezelf, bescherming van de band, van de klas. Ja. Ook voor de ouders, dat je het wel serieus neemt. Ja, dan moet wel in contact met je ook wel blijven kennen. Dus ja, als het net geen normaal, dan moet je schermen tussen.